Kop. Ik wil ook zeggen die mogen zeggen, nee, ja, nee, wij maken hier een kleedkamer van. Ik stel erop. Maar die moeten we even ergens opslaan. Dat doen ze later zo. Ziet u het gewoon op? Ja. Kan je het laten zien? De meterkast nog even erop zo. Dit is geluid heb je erbij. Dit is een speciale voorziening voor de studio. Met tussenmeter. Dat is zo blij. Dit is de telefoon. Dat is niet echt meter van te veel. Er zijn al twee zijn er al. Wat heeft die man het stom aangelegen? Ja, hij kwam hier op binnen. En dat is de alarmkast, hè, daarboven. Helemaal rechtsboven? Ja, deze. Oké. Hier is de andere kast. Dit is de slag die er boven door gaat, hè? Ja, dit is de slang die kan beneden, kan die eraan rekenen. Zeg maar, dan morgen gaat het groen verder. Ja, doe maar. Klaar? Dan komt er Wauw. Hij doet het even. Ik ben het niet. Ik ben het niet. Nou, ja, sorry. Hier zijn niet zo. Ja, zusje. Zeg maar, dan morgen gaat het groen verder. Ja, doe maar. Klaar? Dan komt er Wauw. Hij doet het even. Ik ben het niet. Ik ben het niet. Nou, ja, sorry. Hier zijn niet zo. Ja, zusje.
All right, please be seated, everyone. Ja, nou is je beter. Ja, is beter als je anders. Nee hoor. Hij is nu aan het opnemen. Ja? Je ziet helemaal niks. Zelf achter de vleugels. Ik vind het wel vleugel hoor ik überhaupt niet. Het is dat dan ook scheer. Vrouw langs die kant. Toen in de rand. Je moet wel even goed nadenken welk kantje gaat liggen. Je moet 3 keer s'nachts verwisselen van kant om er terug in te gaan. Dat zijn diezelfde pennen.
la main droite, il agira. Sa promesse s'accomplira. Ma prière, il entendra. Comme un retenteur, il se lèvera le dernier. Oh oui, Jésus agira. Sa parole s'accomplira dans ma vie. Il écoutera mes prières. Il s'élèvera comme un guerrier. Il rassera tous mes ennemis. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. T'as fait tomber. Hein? T'as fait tomber. T'as fait tomber. T'as fait tomber. Oui. C'est toi qui l'as fait tomber. C'est toi qui l'as fait tomber. Oui. Ja, bon. Je hebt laten vallen. Huh? Heb je laten vallen? Waarom heb je laten vallen? Huh? Waarom? Waarom dan? Waarom heb je laten vallen? Huh? Gigi? Gigi? Ah oui. Il voulait voir, il avait mangé avec La Hollande doit payer, je sais pas combien là. L'Angola, il y a moyen de faire quelque chose, mais il faut connaître la langue. Ils ne sont pas gentils avec les étrangers non plus. Voilà.